De jestcollectie hing het al een skoftje kleer en wordt al verkocht in de winkels van Zakenstoor. Maar een pad van de wintercollectie ligt nog op een wachtje. De wintercollectie komt altijd wat later natuurlijk, maar dit jaar is er wel ietsje meer aan de hand. We hebben natuurlijk de coronapandemie en daardoor minder wel eens wat leveringen die vertraagd binnen. Dus onder andere containersvervoer is natuurlijk een item wat wel speelt. Te weinig containers, te volle vraag en te weinig aanbod eigenlijk in containers. Dus daardoor rennen de prijzen op. Leveranciers zijn moeite om alles binnen te krijgen, dus daardoor zit er wel iets vertraging op de wintercollectie. Het gaat vooral om de volumineuze dingen, dus de winterjassen en op de squon zit ik best wel wat vertraging, vooral uit China. Naast de vertraging zoen de prijzen ook wel eens de loft in kennen. Een setje squon zou bij gelijks de ene week €70 wezen kennen, maar oer een maand als twee €84. Na de lockdown kwamen er een soort inlandse toeristen naar Friesland aan. Dat had voor de modeketen een soort goed maken. Ook het wat rommer winkeljen in Lietse plakjes had er on bijdroegen. Daardoor ben we toch een groot gedeelte weer ingeronnen, net alles, dat ben ik eerlijk in. Dus draaien helemaal dicht, dat hel je net in één keer weer in. Dat is net zo, maar het is wel dat we er op zich best wel weer heel tevreden mee zijn. Rond het storm, die eerste weken nadat de afspraken er afwieden, zeg maar? Nou, we hebben best wel weekend draait. Dat ik denk van, nou, dat had de beste weekend van ooit West. Dus dat had er dit hier wel bij zitten. Dus dat mag ik eerlijk wezen. En ik heb toevallig een bedrijfsleider die werkt al meer dan 30 jaar bij ons. En die had ergens in juni een weekend draait. Ze zei, nou werk ik hier meer dan 30 jaar. En toch had ik nog nooit zoveel in één weekend verkocht. Dus op zich, ja, de mensen wonen echt wel heel graag.